Hey mensen, top dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Build a Buggy in Your Backyard. Ik heb vandaag de hele dag gewerkt, want het is ondertussen het einde van de dag, kan je wel zien. Het was verschrikkelijk na weer, echt waardeloos weer gehad eigenlijk. Maar het was wel druk, het waaide keihard, ik kon bijna niet lassen. Niet te doen, lassen met deze weer, het waait veel te hard. Dat is het nadeel van lassen met CO2 in de open lucht. Als het hard waait, dan waait het beschermgas weg. En dan krijg je allemaal van die bruisende lassen. Dat is eigenlijk niet om te doen. Maar ja, ik wil er toch door. Dus ik heb alles een beetje in elkaar gehecht en gebraaien en zo. Maar ja, ik ben vandaag dus begonnen met het stuurhuis. Daarvoor ben ik bij de sloop geweest. Daar heb ik al onderdelen gehaald. Ik heb hier nou 2 dezelfde stuurhuizen liggen. En volgens mij zijn ze van Peugeot, denk ik. Ik weet het niet zeker. Ze lagen toevallig los, naast elkaar, 2 dezelfde. En ja, het probleem natuurlijk nu is dat ik eigenlijk een heel smal stuurhuisje nodig heb. En die zijn er zomaar standaard niet. Tenminste, ik kon er niet heel snel één vinden. Voor degenen die het nog nooit zo gezien hadden. Dit is dus een stuurhuis van een auto. En dit is het deel waar normaal het stuur aan zit. Kijk. Als ik daar aan draai. Hier binnenin zit de tandheugel. Hier zitten 2 kogelgewrichten. En hier aan het eind van die stangen. Ja, daar zitten de wielen. De fusée-stukken. Kijk, en dit stuurhuis is natuurlijk niet smal genoeg. Maar ik kan hier een stuk van afhalen. Want hier zit een heel stuk bij aangeknutseld voor de stuurbekrachtiging. En als ik dat eraf haal en ik zet hier die kogel gelijk eraan, dan wordt het toch alweer zo'n 5 of 6 centimeter smaller. Kijken of het werkt. Past precies aan diesel. Ja, dat had ik berekend. Maar niet echt natuurlijk. Dat is gewoon boerengeluk. Haha. Great success. Even testen of het stuur werkt. Er mist nog wat. Dat kan dadelijk ook nog wel van pas komen, denk ik. Even kijken. Ik heb eigenlijk nog niks om het stuur aan vast te maken, dus ik denk dat het nou een goed moment is om de rolkooi te gaan bouwen. Want dan kan ik daar de stuurkolommen vastmaken en ook de pedalenbox. Dat is recht genoeg voor mij. Ja, ik mis mee. Ik leg hem nu veilig weg, anders zit hij dadelijk vol laspetters.
Ik moet namelijk alles nog aflassen, want het waait veel te hard. Ik kan geen één fatsoenlijke last leggen. Nee. Dat is al een beetje compacter. Eens kijken of het enigszins past. Daar is niet zoveel plek. Goed dan, hier is het idee. Dit gaan we eraf chakken. En dan gaan we hem hier gewoon hiernaast frutsen. De gaspedaal eraf. Daar heb ik een andere voor. Dan wordt hij een beetje smaller aan deze kant en dan past hij ertussen. Dan kan hij wel hoger, want dat moet hij wel. Deze heb ik ook op de sloop gehaald. Deze rempom die staat al zo lang stil. Dat ding zit waarschijnlijk muurvast. En deze dat is nog een heel wat versere. Die gaan we erop knutselen. Deze pot, deze remkrachtiger, die hebben we niet nodig. Hier zit normaal een aansluiting. En er zit het vacuüm van de motor zit eraan. En op het moment dat je op de rem trapt, zeg maar, daar zit een membraan in en die helpt dan mee op de rem drukken. Dus dan hoef je minder hard op de rem te trappen. Maar rem is toch voor mietjes. Dus dat hebben we niet nodig. Wat ik hiervan wel nodig heb is dit gaffeltje. Want die past zo aan mijn rempedaal. Wat ik al heb. Ik denk dat we die maar eens even af moeten halen. Zo. Spulleke bakfiets. Zou ik zo willen zeggen. Nou, dan met de pedalen en de stuur en alles. Dat komt allemaal goed. Hierachter heb ik nog een andere uitdaging namelijk. Want die motor die lag natuurlijk voorheen voor in de auto. En ja, de versnellingspook die zat nou eenmaal achter het motorblok. En dan moet je even hier kijken. Dit deel is dus de versnellingsbak. En hier, wat je hier allemaal ziet, daar is het schakelmechanisme. Kijk. Dit is schakelen. En dit is in zijn vrij op en neer bewegen, zeg maar. Dat was allemaal heel makkelijk natuurlijk. Als de versnellingspook achter het motorblok zit. Maar nu moeten wij de bocht om. En vroeger zat hier een as aan naar de versnellingspook. Nou, dat gaat het nu niet worden. Dat spreekt voor zich, denk ik. Maar heb ik wel mooie onderdeeltjes voor geshopt bij de sloop. Kom kijken. Niet bij alle auto's werkt daarmee een as. Bij sommige auto's werkt dat namelijk met kabels. Kijk. Kijk, dit is van in zijn vrij bewegen. En deze, dat is het schakelen. Kijk, en laat deze nou eens wel om de bocht kunnen. Normaal gesproken zat hij zeg maar met de kabels naar voren. Maar tja. Gewoon de pookdop even omgedraaid. Dus nou komt hij zeg maar zo te zitten. Met de kabels naar achteren. Ik heb de andere stoel erbij gezet om even te kijken of die pook er wat tussen zou passen. Want het is natuurlijk aardig krap, maar dit komt best goed. Even een dwarsbuis maken, extra steun voor die pook in orde maken. Perfect. In ieder geval, dan gaan die kabels naar achteren en ja, dan komen ze eigenlijk al bijna goed uit. Dus ik denk dat ik ze eigenlijk niet hoef te verlengen. Maar dan moeten we de volgende keer even kijken, want dan kan ik daar de mechanismen aan gaan sluiten en zo. Misschien dat ik een paar extra hefboompjes moet maken of zo, maar dat komt wel goed, denk ik. Ja. Ja. Ik had eigenlijk meer willen doen vandaag, maar ja, het
kruipt stiekem veel tijd in die kleine prulletjes allemaal. Dus, hey mensen, bedankt voor het kijken. En ja, tot de volgende. Hè, Diesel? Hey, yeah.